Ja, Marcel, dat je hier mag staan. Are you ready? Stand by! Ik heb ook een computer. Ja, trouwens is het niet. Dat was bewust op. Ja, dan. Jullie ook? Ja. Geef je een kop. Ja, wat echt was. Maar een beetje olie toevoegen. Ja. Weet je, dan weet ik wanneer jullie eraan toe zijn. Dan gooi ik jullie er dan tussendoor. Nee, maar ze kan gewoon gelijk achter mij aan. Ja? Ja, dan ben ik. Ja, ik ook. Maar het is
Dat hou ik. Met die open. Hoe lang? Oh ja, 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 dat kan je voor. Waar is hij? En Richard? Hoewel. Ik ben sneller dan jij. Als je gaat die 3 gemiddelde. Ja. Het is echt de snelste vent. Hi. je standaard. Hier, dat ik ze al. Are you ready? Stand by. Zo moet je ook heel klein. Baanvrij. Hij is gewoon hard nu. Ja, maar ik heb al voor.
Ja, de eerste is tweede. Tweede, dat weet ik niet. 24 of zo. Ja. Look. Look. Stand by. Ja. Ja. Baan vrij. Hij heeft een bijgeschot. Donderdag hij 12. Is standaard. Oh, standaard. Dat is 18 euro. Ja, dat doet meer op intensief. Ja. De deur. Oh, deur. Stand by. Wat is deze wel? Maar wat is dat? Ja. Nu heb ik speciaal gedaan.
We zien elkaar. Ja. Dat is moeilijk, ja. Ja, als ik die moeder in dit... Ja. Waarom? Ja, zo'n geest staat even. En nu? Dus? Chris, die staat op. De rest was allemaal wel mooi. Je zat aan de lage kant. Linkermuur of de witte. Daarbij gaat de loop niet voorbij de deur, dus die blijft aan deze zijde. Anders resulteert het in een delen. Daarna verplaats je naar de tweede positie, vanaf hier. In willekeur in eigen volgorde. Klaar. En op het moment dat je gaat lopen, Alleen maar voorwaarts. voorwaarts, geen achterwaartse stappen, is gewoon meteen klaar. Schieten op het moment dat je loopt, is direct DQ. Oren open! Heb je erbij? Nee. Je bent ready. Get serie story. Are you ready? Stand by. $17,61.
Even donatieactie. Dat doe ik. Alleen. Ze hebben gelijk. Waarom staat u ernaast? Ik kan beter achter staan. Ready? Stand by. Je hebt toch ook niet tot. Moet je voelen met gewicht. Met missers, dus ik ga zo'n ding kijken van de toegang krijgen.
Laatste die brengen. Ja, het is een logo. Kun je een beetje hier weggooien? Ja. Hij is stuk. Ja, gelijk. Erin gooien, ook gastfles van eerst of erin gooien. Slag heen zijn, die laatste goal. Kom nou weer. Ja. Oh ja. Ja, die toets komt nog wel bij jullie terug. Oké, dat klopt. Stand by. Mag zijn, als de rol voorbij.
Is goed dat je... Hier binnen heb ik moeite met het licht. Ja, ik moet bepalen. Ja. Stand by. Soms komt er wel eentje uit die legt dan. Stand by. Dan komt straks nog weer. Einde van dit avontuur.